zo min mogelijk kleding en een ventilator. En dat helpt voldoende? Nee. Nee, het helpt niet. Wilde nachten. Draaien, dekens, schoppen. Steeds een ander plekje op het bed voelen met je voeten waar het nog een beetje koud is. Maar niks helpt. Water. Water ook. Beetje water naast het bed. Maar ook die wordt gewoon lauw. Ik ga dan op het balkon slapen, doe de deur open. Of... Dus u slaapt op het balkon? Ja, dat kan toch. Dat heb ik altijd al gedaan. Weet je, gewoon de deur open of op het balkon slapen. Tenminste, als je je balkon goed schoon hebt gehouden natuurlijk. En je bent lekker in de wind. Kijk, dat doe je in Suriname ook. Lekker een hangmatje. Relaxen in je hoofd gewoon. Dat scheelt ook. En het nemen voor wat het is. Eerst gewoon douchen met koud water onder mijn dekbed. En dan heb ik het meest cools. En ik laat geen druppie zweet achter. Dat doe ik al jaren. Gewoon onder het dekbed. That's it. Zo min mogelijk aantrekken. Raam een beetje open. Geen lakens. Geen dekbed. Toch onder mijn dekbed slapen. Veel water drinken, douchen en dan liggen. Ik slaap. U heeft geen last van de hitte? Nee, ik heb helemaal geen last van. Oké. Ik ben natuurlijk zo geboren. Ja, raam openzetten. En niet aan de warmte denken. Dat was het. Door een ventilator aan te doen en de ramen open te zetten. En ja, zorgen dat het een beetje luchtig is binnen. Je witgoed gewoon goed wassen en dan ja, krijg je ook geen allergie en ook geen jeuk en dat soort dingen. In de nacht heb ik er geen last van, want ik leg in mijn bed, vind niks aan, dus dan valt het wel mee. Ik heb er geen moeite mee. Ik slaap lekker. Ik slaap gewoon lekker. Hoe ga ik ermee om? Zoals ik er altijd mee omga. En dat is? Een fan of de ramen open laten, maar nu kan je niet meer. En als je op één oog of twee oog woont, kan je geen ramen meer open laten, want ze komen er toch door. Ik zet mijn ramen open en verder accepteer ik het. Dat is, ik vind het heerlijk eigenlijk. Niet in de nacht per se, maar dat het nu gewoon echt zomer is. En ja, ik denk hoe meer last je ervan hebt, hoe vervelender je het vindt voor jezelf, hoe meer last je er ook van hebt. Niet gaan vechten tegen het weer. Het is de natuur, dat win je toch nooit. Dus gewoon aanpassen.